Een nieuwe lobbyclub met de verzorging dat Friesland volle meer binnensleept in Den Haag en Brussel. Het groepje bestaat onder andere uit oud-Kamerlid Rendert Algra en oud-lobbyist Henk Posma. Maar er zitten wat minder bekende lobbyisten bij. Er zijn een paar vrouwen bij die een soort verstaan hebben, die bij grote bedrijven werken, zoals Microsoft, bij het IPO, de organisatie van provincies, werken, die ik op het meet van communicatie een hele set dwang kennen. Kortom, we zijn nog eens in één keer, maar in size, vergelijkbaar met een middelgroot lobbybureau. Onder de naam Lobby Friesland willen ze van de Friese gemeenten, de provincie en het bedrijfsleven onder de slag. Nevens haar binnen oren provincies volle beter in het lobbywerk in de Tweede Kamer en het Europees Parlement als Friesland ontnota. Nou ja, Friesen ben bescheiden. Ik wil kap net op het meerveld uitsteken, om zo maar te zeggen. En als je iets verkepen willen, of wat je ergens subsidie voor hebben willen, of wat je wet en regeljang veroordelen willen, ja, dan zul je toch zo op het trom slaan moeten. Als je dat net doet, dan ben je oren provincies, oren bedrijven en oren instellingen ben je voor.